Roelof, eerst dus binnen kleer mij fit mijn Femke. 3 september is natuurlijk die Simmer in Frieslandloop. Maar ik wil dan graag rennen. Wat zijn dan de voordelen van een loopgroep? Nou, een loopgroep heeft als grote voordeel dat je samen kunt lopen. Samen trainen, aanwijzingen krijgen van anderen, aanmoedigingen krijgen van anderen. Ja, de meeste mensen vinden het echt fantastisch en gaan niet snel weer weg. Want wat dorst eigenlijk als bij een loopgroep zit? Het is meestal een training van ongeveer 1,5 uur. Je begint met een leuke warming-up, gezamenlijk. We doen daarna nog wat rek- en strekoefeningen. En een soort hoofdprogrammaatje waarbij je heel veel verschillende spelvormen beoefent. En daarna ga je weer terug en doe je nog een cooling down. Wat vies je zelf leuk aan een loopgroep als trainer, maar ik als hutdraver zelf? Ja, de sociale contacten vind ik heel erg belangrijk. Je krijgt ook ik ben trainer, maar ik krijg ook aanwijzingen over mijn loophouding en mijn looptechniek. Want daar is ook nog wel het nodig op aan te merken, zoals bij iedereen. Nou, ze is toch bij loopgroep Leeuwarden, maar ik kan me voorstellen dat er in heel Friesland van dit soort loopgroepen binnen. Oh, ontzettend veel. Om te zeggen dat ze als paddenstoelen uit de grond schieten is misschien wat overdreven. Maar er zijn verschrikkelijk veel loopgroepen in heel veel verschillende steden en dorpen. Dus wanneer je even googelt, ik denk je slaat je woonplaats in, dan zul je met loopgroep, dan zul je vast zien dat er een loopgroep bij je in je dorp of stad is of vlakbij je in de buurt. Ik ben ervan overtuigd dat heel veel mensen blijven hangen en het ontzettend leuk vinden om bij een loopgroep zich te gaan aansluiten.